Zondag 18 augustus vond voor de tweede keer de snuffelroute plaats in Millingen aan de Rijn. Dit keer deden er 111 deelnemers mee, bijna het dubbele van vorig jaar. Vanuit de voortuin, bijkeuken, oprit of garage verkocht iedereen zijn overtollige zolderspulletjes. Ondanks het wat mindere weer in de ochtend werd het later op de dag toch nog gezellig druk en werden er goede zaken gedaan.